Wijntuin de opening van de Amstellanddag mogen doen. De Amstellanddag, 5e Amstellanddag alweer in successie. Een beetje regenachtig, maar ik heb net doorgekregen dat de dominee in Oudekerk heeft bezworen dat het vandaag droog wordt en blijft. En die man heet de Heer, dus die heeft rechtstreeks verbindingen met daarboven. Daar vertrouwen wij dan maar op. Waarom die Amstellanddag? Toch om weer even herhalen. Wij staan voor de bescherming van de openheid en de rust van het Amstelland. En een van de manieren om dat te bereiken is zorgen dat zoveel mogelijk mensen verliefd worden. Ernstig mee praten. Ik ben trouwens, als je dat kijkt met de muziekgroep die net voor me is geweest, zeer saai gekleed, want zij werden gesponsord door O'Lilly. En ik moet het zelf doen. Nou, een fantastische opening van de dag. En ook trouwens, Kees, en jij zei dat al terecht, heel goed, dat de muziekgroep uit Amsterdam. En dan leg je ook gelijk de link met de Randstad en het platteland. De verbinding tussen de stad en het platteland die van groot belang is, kan ik u zeggen. Want ik ben gedeputeerd in natuur, landelijk gebied. Ik heb ook landbouw. Dat is op zich natuurlijk een hele mooie ronde portefeuille. Omdat Kees zegt het al, die relatie tussen de landbouw en de natuur en het groen en het beheer daarvan, ja, die is cruciaal. Dat zijn we van oudsher ook zo gewend. Het landschap is uiteindelijk ook gevormd door die agrariërs. En in dat samenwerkingsverband wat Kees net noemde, ja, moet je dat koesteren. Ik heb daar ook best wel ideeën over voor de toekomst. Ik ben een enorm voorstander, en dat wordt nu ook uitgezocht, van pachtcontracten van 30 jaar. Waarin je het ook voor de ondernemer, de agrarische ondernemer, aantrekkelijk maakt om dat ook te gaan doen. Hij heeft dan gewoon zijn bedrijfsmatige afschrijving.